Jesus, dus wanneer je Jezus ontvangt, também tem uma aliança. is het ook een verbond. Mita dibo, Ik ben van u bota di en u mim. bent van mij. Então nós awardo saya En we zijn bezegeld com o seu Espírito Santo. met zijn Heilige Geest. Família tem núcleo de mais importante da comunidade. Gezin is het Deus, belangrijkste in de gemeenschap. Deus a cria família. God heeft het gezin gemaakt. Ela institui família. Hij heeft het E geïnstitueerd. for de família, En van een gezin da sali yunan, komen kinderen que depois die daarna por forma na mesma família. hun eigen gezin kunnen vormen. Sim ou não? Ja of nee? Of não porque da sem família, Ze blijven zonder gezin. quizás suena na outra casa, Misschien trouwt iemand niet. pero não significa que não tem família. Maar het betekent niet dat diegene geen gezin heeft. Você tem mama e tem Want hij heeft een tata. moeder en een vader. Tu rende aqui dentro mama e tata. Iedereen hierin heeft een moeder en een vader. Então, a vida que nanga biba En het leven wat zij hebben a geleefd, influenciado de tal maneira heeft invloed op een bepaalde manier op jou gehad. que botar awe. Waardoor je bent wie je bent vandaag. Se man passa nossa papia de ora nós topa com Cristo, Vorige week hebben we het over wanneer we Christus ontmoeten. of na bisa assim aqui, Of laat ik het zo zeggen. a botin e opção Jij hebt de mogelijkheid, de para optie, escolher om te kiezen. mescos que nós lemos em 2 crônicas, não? Zoals we hebben gelezen in 2 Kronieken. Ora rei Asa amori, Toen Asa overleed, era Josafat, is Jozefat, kuta suyu, die zijn kind is, a decidir de besloten seguir exemplo, om de voorbeeld te volgen. não de sua tata, Niet van zijn com a vader, biba malu, die slecht heeft geleefd, pero de David. maar die van David. Então ela decide tudo é Deus tão falso. En die heeft alle valse goden afgedaan. Então ela segue En die é Deus volgde de de Israel, God van Israël. seu Deus. Zijn God. Que me nota para sobre a bobin foi família quebrar, Dus niet omdat jij van een gebroken gezin komt, significa que botambe sua família lota quebrar. betekent dat jouw gezin ook gebroken zou zijn. Botin opção, Je hebt een optie, je bo hebt een por keuze. Je escolher kan kiezen como bota vai seguir. hoe jij verder Ten vida. gaat in het leven. Que você seguir Cristo, Als je Christus volgt, é também bom cubo. dan gaat het goed met je. Pero se você seguir é patrão de boa família, Maar als je die patroon van je gezin se volgt, etaba tá malo, als het slecht was, etaba tá malo para botambe. dan gaat het ook slecht voor jou zijn. Deus está perfeito. God is perfect. E está perfeccionar família não. En hij perfectioneert de gezin. Deus está perfeito. God is perfect. Então tenta perfeccionar nós. En hij perfectioneert De ons. nós mesmos, Van nós onszelf não está perfeito. zijn wij niet perfect. Pero todo o Espírito de Deus vem viva em Maar nós. wanneer de Heilige Geest in ons komt wonen, Eta cambia dan nós. verandert hij ons. Eta perfeccionar Hij nós. perfectioneert ons. Mas sobre de nós mesmos nunca nos chega na perfeição. Want wij zelf zullen nooit aan perfectie komen. Pero com nele em nos Maar vida, met hem in ons leven nos por. kunnen wij het Isa aan. amém, Inana. Zeg amen daar. Opiende te pensa que or nos menciona a palavra perfeição. Vele mensen denken wanneer we het woord perfectie Or nos benoemen, menciona a palavra santidade. of het woord heilig A palavra noemen, não quando anda dizendo zijn het nós woorden van ze zeggen nós não por. wij kunnen dat niet. Se nós não por, nós temos problema. Als we dat niet kunnen, dan hebben we een probleem. Passou Bíblia te bisa. Want de Bijbel zegt, Seja santo. wees heilig, Passou para amite santo. want ik ben heilig. Então, es mais, eta bisa. En ook nog, zegt het, Sem santidade, zonder heiligheid não rende. komt niemand, Não mira Deus. kan niemand God zien. Então, ele bota compreender nos problemas. Dus begrijp je dan ons probleem? Nós mesmos ter We moeten permitir Deus God toestaan guia nós ons te para leiden, nós por causa de caminho de zodat we santidade, kunnen wandelen op de pad van para nós por heiligheid. causa de caminho de pureza, Zodat we op de pad kunnen wandelen E worden van perfeccionar. puurheid en geperfectioneerd kunnen worden dor de je. door hem. Que Deus está bisa de homem Wat casar? zegt God over de getrouwde Se man? man passar nosso papo de que Deus está bisa de família, Vorige week hadden we het over wat God zegt over e het gezin. na nossa acaba. Daar zijn we gestopt. Pero havemos que começar na que Deus está bisa de homem casar. Maar vandaag willen we het hebben over wat God zegt over de E pensei getrouwde nós também man. em Malaquias capítulo 2 versículo 3. En daarom gaan we naar Malachias 2, 13 tot en met 16. Botine de Bijbel, Heb je het in je Bijbel? eta promeco e boek de Mateus. Het is voor het boek van Matthäus. Eta é o último boek de Testamento Bíblia. Het is de laatste boek van het Oude Testament. Tata, nós te amamos, danke para a palavra. Vader, we danken u voor uw woord. Segundo nós lecer, Terwijl we het lezen, que o rende seu coração lo cambia. dat men zijn hart zal veranderen. Que o rende lo vira mais sabi. Dat men wijzer zal worden. Que nós lo cana de boa sabedoria. Dat we kunnen wandelen in uw Que nós lo wijsheid. sinha como para tratar outro. Dat we kunnen leren hoe met elkaar om te Como gaan. para tratar nossa esposa. Hoe met onze echtgenoot om te Como para tratar gaan. nosso esposo. Hoe met onze echtgenoten om te gaan. Como para tratar nosso yunan.
hoe met onze kinderen om te gaan. Nós temos amado dank We pesaki. danken u voor. Em nome de In de Jesus. naam van Jezus Christus. Amen. Amen. Se você escuta a palavra de Deus, Als je luistert naar het woord van God, transformação está inevitável. dan is transformatie wat gebeurt. Transformação está inevitável. Transformatie is iets wat moet Você não gebeuren. pode assim cambia. Je kan niet veranderen. Lezando a Bíblia, Terwijl je het woord leest, buscando Deus. God opzoekt. Bom mês te cambia. Je moet veranderen. Tindi você na cambia, tiki caba? Sommigen van jullie zijn al een beetje veranderd. Tiki? Een beetje? Tiki hopi mas? Een beetje meer? Sim ou não? Ja of nee? Bota riba caminho de transformação. Ben je aan het vormen? Ben je aan het transformeren? Ben je op het Todo pad? dia, Elke dag. cada vez. Elke keer. Que eu vou à igreja. Wanneer je naar de gemeente Cada komt. vez que eu abro a Elke Bíblia. keer wanneer je Bijbel Cada opent. vez que eu vou ter a presença de Elke Deus. keer wanneer je in aanwezigheid bent van God. Algo de cambia de Moet er iets in jou veranderen. Se nada não está cambiando, Als er niks verandert in jou, não tem problema com a palavra. dan is het niet het probleem met het woord. Não tem pastor tá predicar malo. Het is niet de pastoor die slecht Me predikt. tá predicar malo se missa. Ja, mijn vader die predikt wel slecht, ik weet het. Missa, pero não Ik weet het. tem pastor. Maar het is niet de pastoor. Tá abo. Jij bent het. Tá abo. Jij. Isa amen. Zeg maar amen. Pastor suficiente ainda da bisa. Want genoeg mensen zeggen, nee, maar ik lees maar ik verander niet. E costa de bom man. Het ding is in jouw handen. Cambio tá de bom man. Verandering is in jouw handen. Deus tá do nabo. God geeft jou Abo tá tuma en jij neemt aan of reject. of jij stoot het af. E Wijst bota het af. sinta aqui dentro na En jij ave. zit hier vandaag. Se abo tá tuma, Of je neemt aan bota receber en je ontvangt. of bota reject. Of je wijst het af. A mim tá espera qual é o meu Ik inta. hoop dat vanochtend Botou minha palavra na. dat je het woord E lá aanneemt. que não guardo gravar para o En coração. dat je ze op je hart laat graveren. E biba de acordo com nada. En leeft naar In het nome woord de Jesus. in de naam van Jezus Christus. Malaquias capítulo 2, versículo 3 tabisa. Malachias 2, 13 tot en met 16 zegt. E essa aqui tá outro coisa que você tá hasi. Mas tinha outra coisa mais que ela bisa para mim que não está haciendo. Você tá tapa o altar do Senhor com lágrima, com choramento, com quejamento, para sobra e não quer mira e ofrenda, mas me aceitar com gosto for de vosso mão. Toch, você tá bisa, para que motivo? Para sobra Senhor estava testigo entre abo e a esposa de boa juventude, contra quem de boa trata com traição. Mas que está boa companheira e boa esposa para meio de aliança. Nota assina que ela assinan com restante de espírito que tindenan, e para que com está busca descendência devoto. O que está busca? Pensei elas finan com seu espírito. Elas finan pessoa é que descendência santo. É que yunan santo. Hij was heilige kinderen. Je hoort Amen. één te zijn. Amen. Para sobra mita odia divorcio. Senhor é Deus de Israel tabisa. E é sungo da tapa supanha com violência. É Senhor de exército antabisa. Pensei pone atenção na vosso espírito para você não trata com traição. Ela bisa diferente coisa que Hij tem. heeft verschillende dingen hierin E gezegd. já vierda nosso papa dinang. En vrijdag hebben we het over gehad. Minuto bij papa dinang completo a Ik ga trove. er vandaag niet weer helemaal op in. Onde coisa importante que ela bisa Een tá. van de belangrijke dingen wat hij gezegd heeft is... Matrimônio, Huwelijk, tum aliança, het is een verbond. e não tum contract. Het is geen contract. Contract, Een contract. bopo decidir Jij kan beslissen e bopo pone bocos nanga ding. en je kan je dingen erin zetten. In plaatsen. Contract de trabalho, Een contract van werk. e do trabalho da bisa saki miti mester dibo. De baas van het werk zegt, ik heb dit van jou nodig. Anto abo da bisa, En jij zegt, minuto eens que salaris. ik ben niet eens met de Me salaris. que um par de vakantiedagen Ik wil een extra. paar extra Anto vakantiedagen. bota negociar. En je onderhandelt. Contract é negociável. Een contract, daar kan je over onderhandelen. Aliança com Deus tá Een verbond negociável. met God kan je niet over onderhandelen. Tá Deus tá decidir. God die bepaalt. Anto abo te biba segundo Deus decisão que ela toma pe aliança é.
En jij dient te leven zoals God dat wilt, met betrekking tot die verbond. Ding é matrimônio. In het huwelijk. Pensei matrimônio não tem contrato. Daarom is huwelijk geen contract. Contrato wordt firma. Een contract wordt ondertekend. Aliança wordt sellar. Een Aliança tem zegel, ribaje. Amen. Sello. Een zegel. Ora nós recebemos Jesus. Wanneer we God ontvangen, Bijbel te biso nós wordt sellar com zegt seu de woord dat we Espírito Santo. bezegeld zijn met zijn Heilige Geest. Que men é aliança conosco. Ora por Dus de receber verbond, Jesus. dus wanneer je Jezus ontvangt, Tá met aliança. is het ook een verbond. Mita dibo. Ik ben van u Bota di en u mim. bent van mij. Então nós wordt sellar En we zijn bezegeld com seu Espírito Santo. met zijn Heilige Geest. Min pobisa manhã, min não quer aqui Ik mais. kan morgen niet zeggen, ik wil dit niet meer. Não tem contrato comigo com Het is geen Deus. contract wat ik met God heb. Se Deus bendicionar Als me, God mij zegent, mita seguir ele. dan volg ik hem. Se Deus não bendicionar me, Als God mij niet mita bira loma baila aqui. zegent, dan draai ik mijn rug toe en No, dan loop ik weg. no, Nee, nee, no. nee. Mas cos matrimônio, Hetzelfde met een huwelijk. costa bom, Dingen gaan goed. mita bom cubo, mita. Ik ben goed met Kost jou, de dus ik malu? ben er. Dingen gaan slecht, Mita bira baila gabo. dus ik ga weg van jou. No por, Dat kan niet. tum aliança, Het is een verbond. tum pacto. Het is een verbond. E ora nós ta cristiana, En wanneer we christenen zijn, nós tem que respeitar e pacto aqui. moeten we die verbond respecteren. E Deus ta pone e coisa que hopi En alto. God plaatst dit heel erg hoog. Pensei eta bisa. Daarom zegt hij, Pa motivo cuba trata e esposa de juventude com traição. omwille dat jij de jonge vrouw van het verleden met betredingen hebt Passou bataba ta verzorgd, infiel na je. omdat je ontrouw was. Pensei, Daarom, ami Deus, ik, God, não te escuta abo mais. luister niet meer naar jou. Den 1 Pedro capítulo 3. In 1 Petrus hoofdstuk 3, Nós lemos esse semana dat passada. hebben we vorige week Eta gelezen, bisa, zegt het, se e homem Als trata de man- esposa malo, de echtgenoot slecht behandelt, Deus não te escuta e homem sua oração. dan luistert God niet naar zijn gebed. Se e homem trata sua esposa malo, Als de man slecht met zijn echtgenoot omgaat, Deus não te escuta sua oração. luistert God zijn gebed niet. Vou por ti a boca de mais Je grande. kan de grootste mond hebben. Vou bisa Deus a papia Je kumi. kan zeggen dat God met mij heeft Vou bisa gesproken. Deus a bisa mi bisa tal tal Je coisa. kan zeggen dat God mij heeft gezegd jou dit of dat te zeggen. Turta mentira. Het is allemaal een leugen. Bita sim abre a palavra de Ik leer het Deus. woord van God. A palavra de Deus está Het simples. woord van God is simpel. Se é homem não tá papia bom com sua casa, Als de man niet goed met zijn vrouw omgaat, se é que papia tá traicionar sua casa, als hij ontrouw is naar zijn vrouw, se é tá infiel na sua casa, ontrouw naar zijn vrouw, se é tá papia riba sua casa, als hij praat over zijn vrouw, se é tá dal sua casa, als hij zijn vrouw slaat, se é tá maltratar sua casa fisicamente ou verbalmente, fysiek of verbaal slecht behandelt, é homem die man, ore bisa Senhor, escuta minha en oração. hij zegt, Heere, luister mijn gebed, Deus está se aqui. zegt God, doet God dit. Deus não está escutando. God luistert niet naar je. Ah, você Deus me não está escutando. Als God zelf niet naar hem luistert, Ah, você também escuta? ga jij wel ernaar luisteren? Ja, mas tomar minha com Deus. Dus jij bent beter dan God. Tem hora nós tomar minha com Deus. Soms denken we dat we beter zijn dan God. Que men Deus me está bisa, é homem, vai se bom com sua casa. Dus God zelf zegt zelf tegen die man, ga het goed maken met je vrouw. Ah, você bisa não, me tem duele je, não Jij me zegt, judeia. nee, ik vind het zielig. Mas você é muito verfelo, não? Weet je, die vrouw die is Você é vervelend. muito cozinhar bom, não? Die vrouw die kookt niet goed. Ah, mas costuma comer ja, muito de luna. Die man is gewend elke maandag jammer te eten. Fez dia la casa que muito bele que saldinho chito de luna. Vanaf het moment dat hij getrouwd is, eet hij alleen maar eten uit blik. Agora, Nu, se você quer que comer jambo, als je jambo wil blijven eten, vamos ter que dizer cai mamãe. dan moest je thuis bij je moeder blijven. Passou de dia com a casa, Want op de dag dat je getrouwd bent, babisa, heb je gezegd como também queda de bom e de malo. dat je zal blijven in slechte Den en goede maleza e tijden. salu. Wanneer je ziek bent en wanneer het gezond gaat. De dia morto Tot de separanos. dood ons scheidt. Anto bom papia nada de comimento de En je hebt coi. het niks over eten gehad daarin. Bom papia nada de coisa na Je hebt identidade. het niet over eten gehad. Bom pacto no tabata contract. Het verbond was geen contract. Bom pacto tabata pacto basari ba amor. Het was een verbond uit liefde. En tabata cani mi pa mi cani bo. Het was niet vlees van mijn vlees. Nee, dat is Nee, het dat niet. was het niet. En no tabata bane, amita se saki pa abo, abota se saki pa mi. Ik doe dit voor jou, jij doet dit voor En mij. tabata sine. Zo was het niet. E tabata Het was
Hey, hoor me dat dat vrij me kasa. Toen ik verkering had met mijn vrouw. Ja, dat is een goeie. Ja, dat is het goede woord, het juiste woord. Hoor me dat wat een namoradi me kasa. Toen ik Mita verliefd was op mijn vrouw. Mita bata cruza bicycle je. Kruiste ik de weg over en Su ging naar tata haar no toe. te wami. Mijn vader wou mij niet zien. Su tata no ta gustami. Haar vader die vond mij niks. Te aben gustami. Tot de dag van vandaag vindt hij mij niks. Pero mabai gusto you toch. Maar ik heb zijn kind toch Pero meegenomen. punto ta. Maar het punt is, Mita bata para na misi Santa Familia. ik stond bij de kerk Santa Familia Den hoek escondi. in een hoek gescheld. Wak ore tata su auto bij. Kijk eens wanneer die vader wegging met de auto. Ami bicycle je En dan rato. ging ik even naar haar toe. Chispa mi kum in den rato. Alleen maar zodat ik haar even kon groeten. E tempo no dat in Die WhatsApp. tijd was er geen WhatsApp. No dat in Facebook. Er was geen No Facebook. dat in FaceTime. Er was geen No dat FaceTime. in Instagram. Er was geen Instagram. No dat in nada. Er was niks. Dat in telefoon Er celular. was geen telefoon, mobiele telefoon. Bon, dat ding si. Nou, dat was er Ah, maar dat wel. is sempre Maar ik compra. had geen geld om het te kopen. Antori, mi mestera. En toen moest ik... Wat dat ik perdo op tempo. Je moet veel tijd verspillen. Hopi ora wat dat ik para warda. Veel uren moest je daar blijven staan De wachten. ora is Subaru blauw sali figarashi. Zodat hij uit het garage kwam. Misa asa su numero auto. Ik weet zelf de nummer van zijn auto, Pas ore kenteken. bai. Want wanneer hij Wat wegging, ik para ne kura. moet je staan Anto bij het hek. wat ik wak jore te En lore dan moet je bocht. opletten wanneer hij de bocht Pa omgaat. mane bo mire lore bocht. Zodra je ziet dat hij de bocht Boku misakana. omgaat, zodat jij kan wandelen, kan je lopen. Que me etapa tung esfuerzo. Dus het was een moeite Pa mi haya e mucho moe com etapa da om de gusta. meisje te krijgen die ik leuk vond. Awen dia parigay te sinta Tegenwoordig, gewoon. een paar mannen die zitten gewoon Na Holanda. in Nederland. Man, no message. Sturen een boodschap Anto abo tabi se ang mi gustabo. en je zegt, oh, ik vind je leuk. Que palhaçada ko Wat is kita. dat voor gekkigheid? Huh? Pantomina. Gekkigheid. Awen dia. Tegenwoordig, Hende ng Christianan. mensen die christen zijn, Dat subiriba christianmingle.com. die gaan naar christianmingle.com Para mingle poco. om een beetje te mingelen. Kike saki nanta. Wat is dit nou? Asina desesperados nanta. Zijn jullie zo wanhopig? Ah, me quiere. Ik dacht Dios ta tresende unto. dat God mensen samenbrengt. Anto orbo en hende kubo alma bo coração ta stima. En wanneer je die persoon vindt waarvan je ziel Anto eore bo houdt, tabe asi turcos kuding. dan doe je alles wat er is, wat Pabonjele. mogelijk is om die persoon te krijgen. Para guarda horas na Je pa bodis wacht kuminde. urenlang alleen om hem of haar te groeten. Bel. Je belt. Korbo minda puro bel tampo. Denk eraan, ik kon niet bellen. Pa sobre manemi bel etata Want ta zodra sere ik telefoon bel- de merea. Dan hangt de vader weer op in mijn oren. Que me ora mi bel. Dus wanneer ik bel, Awa que me no pora si é bom. nu kan ik het niet goed Pero doen, e tempo mister Maar desoroya mi destijds- stem. moest ik mijn stem ontwikkelen. Que me dava ta bel. Dus ik belde. Ora tata com o telefone. Wanneer de vader opneemt. Hallo, bon tarde, bon tarde. Hallo, goedemiddag. Quanto vai, meneer? Hoe gaat het, meneer? Da Suzy. Het is Suzy. Chorai matei. Is Jorijme er? Passou se não tá sere Want telefone. anders hangt hij op. Mi mestera sacrificar. Ik moest opofferen. Mi hombresa. Mijn mannelijkheid. Turcos mi mestera Ik moest sacrificar. alles opofferen. Pa mi hanya muito moe com Om mi de meisje alma te ta krijgen gusta. waar Mi mijn alma di ziel placer naar denge. verlangde. Mi coração ta graag mijn stime. hart die van haar hield. Muito moe nang. Meisjes, Please. vrouwen, alsjeblieft. Lagi hombre dan trapa busnang. Laat die mannen voor jullie werken. No bende momentos via WhatsApp. Verkoop jezelf niet via WhatsApp. No bende momentos via Verkoop jezelf Facebook. niet via Facebook. No bende momentos riba Verkoop Christian jezelf niet mingle. op Christian Mingle. Laga nos bang serio. Laten we serieus zijn. Hende hombre dan. Mannen, Ma papi ko busnang eh. ik heb met jullie Awi gesproken di papi vandaag. kende moe nang. Nu praat ik met de vrouwen. Tem Pedro capítulo 3, ba? Tem Pedro capítulo 3, hende moe nang. 1 Petrus 3. Hende moe nang masantay. Vrouwen, zijn jullie er? Amen. Panglesa. Laten we gaan Panglesa. lezen. Kusmak. Sa awaki emo en bisa si En bat nu yo zeggen mo de nang. vrouwen, ja, laten we voor de mannen gaan. Amo nan digo sinya. De mannen moeten leren. Si. Ja, Nós também vamos nan we tambe. komen ook voor jullie. 1 Pedro capítulo 3 versículo 1 te bisa. 1 Petrus 3 vers 1 zegt. Ga je het in Nederlands lezen, misschien klinkt het beter. 1 tot en met? Of 1 tot en alleen met 1? 2, 1 en 2. Vrouwen, doe wat uw man van u vraagt. Ai, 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 wie is amen en de moerang. Zeg amen, vrouwen. Ook als u een man hebt die zelf niet doet wat God van hem vraagt. Wie is amen en de moerang. Zeg amen, vrouwen. Dus doe wat uw man van u vraagt, ook als u een man hebt die niet doet wat God van van... hem vraagt. Hey, wat is dit nou met dit? Waarom zegt de Bijbel dat?
Verder lezen. Pasobra aliança. Want het verbond Unti nadia ber. heeft niks te maken Que alma ta met Christian. dat de man een christen Que ta is, kere den lo qual bota dat je kere. gelooft in waar jij in Ti gelooft. nadia ber que Dat koi. heeft daar niks mee te maken. Tu aliança Het botin is que het verbond amber. wat je hebt met de man. Lese atrobe versículo 1. Lees het nogmaals, vers 1. Vrouwen, doe wat uw man van u vraagt. Ook als u een man hebt die zelf niet doet wat God van hem vraagt. Als hij ziet hoe zuiver u leeft en hoeveel ontzag u voor God hebt. Dus wat moet je, waar moet je voor zorgen? Dat je zuiver leeft en dat je ontzag voor God hebt. Amen. Dat is belangrijk, vrouwen. Zie je lezen? Zal hij zonder woorden voor de Heere gewonnen worden? Nee, dat moet je nog een keer lezen. Zal hij zonder woorden voor de Heere gewonnen worden? Waarom zeg je die woorden? Waarom ga je zo snel bij woorden? Zal hij zonder woorden Juist. voor de Heere gewonnen worden? Dus zonder sin palabra. Zonder woorden. Kuboka quieto. Zonder dat je wat zegt. Waarom zegt God dat juist tegen de vrouwen? Por que seria? Pakiko ta net kende moe en Dios te bise koi Waarom Malila. zegt God dat net tegen de vrouwen? Ai. Paso dat Dios crea hende moe. Want God heeft de vrouw geschapen. Nan dia saki no notame bisa. Dat hebben zij gezegd. Ik zeg Nanga het niet. bisa Dios Ze crea hombre zeiden, prome. God heeft de man eerst Paso se geschapen. ela crea Eva prome den hofi. Want als hij eerst Eva had Eva la bisa no geschapen, pone pali apple nang. dan had No. Eva gezegd, nee, maak die Pone- boom niet daar. Pone lunun tike ki banda Nee, zet hem pami. aan een beetje aan deze kant. Que men Dios atra Dus turcos. God heeft alles gemaakt. Tra hombre. De man gemaakt. Después tra Eva. En daarna Eva So gemaakt. si no Eva lo cambiaste Want hombre. anders had Eva zelfs een man veranderd. It's een joke. Dat is een grap. Pero Dios que pende moenang. Maar God wil dat de vrouwen Tem attitude een attitude zuiver, hebben die zuiver limpi. is, schoon. Anto papo gana e hombre. Zodat je de man kan winnen. No kubo hopi palabra Niet nang. met veel woorden, Pero kubo maar comportação. met jouw gedrag. Kubo comportação bonita. Je gedrag, je mooie Kubo gedrag. comportação de respeito pe hombre. Je gedrag dat de man respecteert. Hasta ore hombre Zelfs wanneer de man no ta quere den niet Dios. in God gelooft. Pa motivo de boa conduta. Omwille van jouw gedrag Ele quere den Dios. zou hij in God geloven. Diz amen. Zeg amen.